Deputaire Steerten maakt je joerd bekend wet neffens haar nije wiemoenen komen matten te steen in de provincie. In totaal maat er 450 megawatt aan wiemoenen bouwd worden. Er wordt volop discussieerd en er zijn verschillende actiegroepen. Op 17 december zullen provinciale steerten er nog op praten. Natuurverenigingen uit het hele land willen maaien de otter redden. Het doel is 1000 otters in het jaar 2020. Op een website otterchallenge.nl kan elke keer maar ideeën komen. Op het moment komt 80% van de otters om het libben terug bij gelijks onreadings. Goed 400 huishoudens op het Frieske platteland worden in kwatten onsletten op glasvezel, zodat ze volle rapper internet hebben. De provincie houdt subsidie aan 8 pilotprojecten in gebieden dat nu nog een koperverbinding leidt. Wethouder Eckhart van Ljouwert had nog heel tijd geen sigaret aanrekken en hij is het ik net van doel. Het is eind van de maand stoptober, waarin hij liek als een soort oren ophouden is met smoken. Begin oktober drukte Eckhart zijn laatste peuk uit. In de rin van de nacht begint het te regnen. Het wordt zo'n 10 graden. Morgen bewolking en regn, er staat een noordwestenwind en het wordt maximaal 13 graden.